Op Manjetemoorn is het traditioneel topdrukte op het busstation van Ljouwert. Uit de hele provinciewijk komen bussen aan en gaan weer voort naar het plak van bestemming. Wat vooral opvalt is dat de nieuwe Arriva-chauffeurs, iedereen sinds van Connection, het best net zijn. Ja, het is allemaal nog nieuw, hè? Allemaal nieuwe systemen, nieuwe bussen. Het is al hier bij mooi skiën. We zien al die boeten en al die koude bussen. En nu hebben we lekker warme bussen staan. We hebben mooi binnen in de garage. Dus dit er beter op worden? Dit is er vol beter op worden, ja. De kritiek van een uitgeklaaide dienstverlening in het Warpen, die als in Wattenberg is ook bij de chauffeurs teruggekomen. Ze zijn het er wel net mee eens. Ik zie vorige week die man daar op 22 en die deed een beetje mal, maar ja, er zit nooit die in, dus daar vraag je direct om natuurlijk. Je begrijpt die kritiek net? Ik begrijp er niks van. Ze doen hetzelfde, wat ze net mooi willen, ja. Je weet, het riep van het moet betalen worden. Voor de meeste passagiers is er net zo volle verhoren. Toch is er hier en daar nog kritiek. Biegelijks vanuit Hantem bij Dokkum. Niet goed. Niet goed? Nee. Want? Ik ben altijd heel laat uit van school en dan stopt hij bijvoorbeeld in Dokkum. Stopt hij alleen maar in Holwert, zeg maar, en ik moet naar Hantem. Dus ik moet ongeveer 6-7 kilometer naar huis te lopen. Moet ik elke keer mijn ouders bellen. En dat was niet zo? Nee, dat was niet zo. Nee, dat was echt niet zo. Reizigersorganisatie Rokov is vanzelfs benijd naar de eerste reacties. Zij houden de vinger aan de pols en samelen alle positieve en negatieve loeren. Ze blowen kritisch. We rijden de bussen rond met gemiddeld 2 of 3 mensen erin. Ja, is voor het imago van het OV ook niet goed. Dus daar hebben wij ook wel oog voor. Dus je moet wel kijken van, is het maatschappelijk verantwoord? Want het is uiteindelijk de belastingbetaler die meebetaalt en het openbaar vervoer. Ik wil een klacht iets in, dat is wel een ding wat weer is. Zo? Er zijn meerdere bedrijven die een klacht iets in hebben. Dus een Frank bijvoorbeeld, waar die moet tot 8 uur maar zij daar gaat blowen. En dan komt er gewoon geen bus meer naar Hantem.